Hallo, ik ben Annemijn, ik ben 13 en ik speel viool. Ik ben Floris, ik ben 11 jaar, ik speel al 6 jaar piano. Toen ik 4 was, vroeg mijn vader aan mij: en Annemijn, zou je ook een muziekinstrument willen spelen? En ik had 1 keer een viool in mijn leven gezien of zo. Ik zei: ik wil viool spelen. En dat was best wel grappig, want mijn vader had altijd allemaal jazzinstrumenten aan ons voorgedragen. Piano en drums en blaasinstrumenten. En toen koos ik voor de viool. Ik begon op mijn 3e met viool. Dat heb ik niet zo lang volgehouden, want op mijn 4e ben ik daarmee gestopt. Omdat ik zo eigenwijs was om te zeggen, viool is voor meisjes. Daar ben ik nu natuurlijk wel overheen. Maar wij hadden altijd ook een piano in huis. Dus ik ging daar Vader Jacob op spelen. En in nog een toonsoort, in nog een toonsoort, in nog een toonsoort, in nog een toonsoort. En uiteindelijk kon ik ze in alle toonsoorten. En toen zei mijn vader van, ja, moeten we dan niet eens een keer even een lesje voor jou regelen? En ja, zo ben ik begonnen met pianospelen. Nou, Floris en ik studeren klassiek en jazz net zoveel. We studeren elke ochtend klassiek en dan 's middags doen we jazz. Nou, dat wordt echt een supercoole ervaring. Voor ons, maar ook voor het publiek. We hebben echt een superleuk programma klaargemaakt voor jullie. En er komen gasten zoals Frans van Geest, Vincent Koning, Gijs Duikhuizen en als special guest Mike Baudet. En hij gaat een hele set met ons meespelen. We hebben eigen composities, eigen arrangementen, geweldige composities van andere mensen. En ja, het wordt gewoon een superleuke ervaring en we hebben er ongelooflijk veel zin in. Nou, onze vader, we zeiden al, onze vader is de manager. Hij heeft heel veel geregeld. We hebben ook een stichting. En die regelen ook heel veel dingen. Dus het is heel handig. Dus wij staan daar, bouwen op en spelen gewoon.